in de 10 jaar dat we dat programma maken, hebben we nog nooit gezien dat deze meulen open was, maar vandaag wel. Dan denk ik bij mezelf, dan moet er ook in de mulder zien. Het ruikt in een meel. Wauw. Volk! Hallo! Interessant. De keukskist stond klaar. Maar is er geen bel? Die staat Oh, zeg. een verdieping hoger. Oh, een verdieping. Oh, Ben. Dat wordt moeilijk, jongens. Benjamin. Oké, dit is het. Is er in de hoog komen met de krok? Met de krok. Oh, er valt iets van je camera. Nou weet ik ook waarom, ja, excuses voor het beeld wat misschien een beetje alle kanten op ging. Terwijl Ben toch een van de beste cameramensen is die ik ken. Hey, Hè? Ja, hoor je graag, hè? zeg dat nog eens. Dit moest toch even een trap komen. Hallo! Ja. Zie je de Gede Mulder? Ik zie de mulder, ja. Goeiedag. Bas van der Zwaan, alleen programma onderweg. Ja, ik ken ook. Kijk, Tenminste, kijk, we komen wel van Brabant, maar dat, ja, net over de Maas. we hè. maken allemaal Ja, fouten. precies. Ja. Nou, Hey, Land van Kuik, ja, ja, dat is toch, Kuik is toch ook Ja, aan gunne kant dat van de weet Maas. ik. Ja, dat weet ik. Maar wij horen nog bij, qua molenvrienden, zeg maar, hebben we bij het Land van Kuik. Daar hebben we een grotere club van molenaars. En die dan gezamenlijk allerlei dingen organiseren. Een keer een avondje, een keer een uitje en noem maar op. Ik ben zo blij Ja. dat de deur open stond. Ja, anders kun je niet naar binnen, hè? Ook. Die is van u opgestomd vandaag. Nee, maar ken ik gewoon Limburgs praten tegen hem? Ja. En, want in de 10 jaar dat we dit programma maken, Ja. hebben we nog nooit gezien dat de deur open stond en dat de meulen open was. Dat leek- Deze meulen of andere? Deze meulen. Ja. En dat kan ook aan ons liggen, dat we net op de verkeerde Ja, momenten ja. altijd langs gereden zien. Ja. Maar het is een pareltje, hè? Ja. Nee, we zijn vrijdagsmiddags open alleen maar, anders van 1 tot 4. Oké. En meestal hebben we geen opnames op de vrijdag, behalve nou dan Ja. toevallig. Daar het alweer. Maar de entree is al fantastisch, hè? Als ze zo onderdoor zo. Ja, het is goed, net alsof- dat was vroeger een invaart, hè? Ja. Kijk, je moet je voorstellen, dit is het is geen echte beltmolen, omdat het is een grondzeiler die op een natuurlijke verhoging is gebouwd. Dit is onderdeel van de Maasduinen, zeg maar. Oh, dit was altijd al zo. Ja, kijk, je loopt met door de straat, je ziet overal huizen die wat hoger liggen of wat lager liggen. En dus eigenlijk, maar goed, je kunt het als een beltmolen beschouwen. En, Wat is een beltmolen ook alweer precies? Nou ja, dan heb je dus een kunstmatige bult maak je. Oké. Dat is een eentje verder een heien. Is dat bijvoorbeeld op En dan stonden ze meer in de wind. Stonden Daarom meer in de deden ze wind. dat. Ja, Ja. ja. Oké. En, kijk, toen, net hier 200 jaar geleden had er een ander type molen, een 500-600 meter teruggestaan. Die is Aha. ooit afgebrand, dat was een houten. En toen hebben ze deze locatie, wat hoger, gebruikt om een nieuwe molen te bouwen in rond 1870, ik weet niet precies. En ja, dat was dan de invaart. Na de oorlog, want deze in de oorlog is die, allebei de partijen of een van de twee, daar verschillen een beetje de verhalen. Kijk, de ene partij zegt de Duitsers hebben het opgeblazen, de geallieerden lagen ook aan de overkant van de Maas. Dus ze hebben ook alles afgeschoten. Er is hier. Het enorm zal op elkaar geknald. Het zal toen, wel ja. een combinatie zijn geweest. En dus toen is deze molen helemaal in puin. Die is toch een jaar of 15 later toch opnieuw opgebouwd. En het is dan ook een van de weinige, misschien de enige molen die ook een spouwmuur had. De meeste molens zijn zo'n dikke muur, deze is gewoon een spouwmuur. Oké. En, en onderdelen van die molen, die komen weer uit andere molens.
Want in die tijd werd natuurlijk heel veel afgebroken. Ook al in het begin van de vorige eeuw werd er ook al veel afgebroken. En onderdelen van werden gebruikt om molens te restaureren of opnieuw op te bouwen. Ja. Meestal om te restaureren. Want het binnenwerk wat hierin zit, dus de houten constructies, Ja. drijfwerk en dat soort dingen, hebben al in 2 molens dienst gedaan. Oké. Tot net na de oorlog of net voor de oorlog op de hei in Venray. Ja? En daarvoor is in 1770 al een molen gebouwd in Tiel. Ja. En die is ooit afgebroken, omdat die overbodig was. Aha. En toen hebben ze er in Hei een molen van gebouwd. En nou, dan hebben wij er weer een molen van gebouwd. Zo blijf je de boel Is dat, hergebruiken. is dat nou een regenpiep? Ja, we hebben een... ja, daar hebben we meer molens Geweldig. toch wel. Ja, toch? Ja, Is me nooit een opgevallen. daggoot, maar je ziet hem bijna niet. Kijk, wat ga je krijgen als je geen daggoot krijgt? Ja. Dan krijg je al het water langs de muur op. Hè? Ja. Die molens zijn allemaal zo gebouwd. En dat Dus vocht ik dat heb al krijg het je uiteindelijk ja, ook goed, binnen. Dan krijg je het ook. Nou, het is op al een spouw, dus dat zou Het je... valt mee, maar ja, en daar is de afvoer eigenlijk. Kijk, een hoop molens maken er nog een slang aan dat het nog verder van de molen af Maar als ze gevoerd nou, wordt. als ze nou iets kruien, hè, Mhm. wie krijgt ze dan de afvoer weer gekoppeld aan de geut? Of, Dat gaat gewoon mee. oh, dat gaat gewoon Kijk, mee. daar is de staat. En met de staat kruij Of je hem. verrekt, Weet het je wel, zit gewoon aan de kop zit vast. Aan elkaar Ja, vast, ja, aan elkaar ja. vast, ja. Oh, ik vind het zo mooi altijd, die vernuftigheid van vroeger. Ja, Die effectiviteit. je moet natuurlijk... we hebben al meer dan 1000 jaar molens. Ja, En de eerste molens waren natuurlijk niet zo als deze. Hè. oké. En dat is, in de loop der tijden is dat natuurlijk Ja. ontwikkeld. Maar het is inderdaad een prachtige techniek. En hoe lang zit je Jan Mulder? Een jaar of 10 nou. Ja, geslaagd. Dus een 2,5 jaar daarvoor ben ik begonnen. Dat is nog helemaal niet zo eenvoudig. Nou, heb weet ik je- me wel eens laten Ja. vertellen. Het is niet even, was ze er even bij dus. Dat is zo. Maar het wordt... kijk, toen ik nog begon was het toch wel... nog steeds zo, hè. Je moet 150 praktijkuren maken. Je moet er 30 van op een ander type molen maken. Je moet minstens 4 seizoenen gedraaid hebben. Je moet het weer een beetje kennen. Kijk, vandaag de dag hebben we allemaal een weer-app. Maar het is toch wel een beetje de bedoeling dat je toch de lucht een beetje leert lezen en Ja. wat er aankomt. Want het is niks zo gevaarlijk voor een molen. Kijk, als ik een vette storm op deze molen krijg nou, kan niks gebeuren. Nee. Daar ligt hij vast. Boven de kaphekken verder, daar ligt hij vast, dus het kan niks gebeuren. Maar als een molen vrij draait en de wind komt in één keer van de andere kant, dat kan hè, er zijn weer situaties waar de wind binnen een half uur Ja. in één keer helemaal van richting verandert. En dan krijg je de wind achter de wieken. En wat gebeurt er als je hem achter de wieken krijgt? Blaast hij de weekend er vanaf? Je gaat de verkeerde kant op draaien. Oh, dan draait hij tegen Dan de draait keer hij in. Tegen de keer Draai je in. het mechanisme kapot of zo? Nee, maar het mechanisme om die molen te stoppen en ook dus stil te houden boven, onder andere, Dat werkt is de- alleen maar is als de hij aan de vang. goede kant omdraait. En dan moet hij de goede kant op draaien. Ah. Want je moet je eigenlijk de vang voorstellen als een soort, ja, het zijn houten blokken die om het bovenwiel zitten. Ja. Hè, en die worden aan de ene kant aangetrokken en aan de onderkant zitten ze vast. Je moet het zien als een soort lus. Ja. Als ik de lus aantrek, wordt die kleiner Ja. en dan houdt hij hem vast. Maar als de molen de verkeerde kant op draait, dan duwt hij zijn lus gewoon open. En dan wordt hij oncontroleerbaar. Ja, dan kun je hem niet meer stoppen. En dan is lijden in last, zeggen ze wel eens. Hè? Holland in nood. Nou zag ik beneden, jullie zijn nog op zoek naar een Mulder. Iedereen, Ja? ja. Kijk, we hebben in Nederland gemiddeld 2 mulders per molen, gemiddeld. Maar de ene heeft er 4 en de andere heeft er nog maar eentje of geen. En het probleem is een beetje... Kijk, we hebben een aantal jeugdleden die helemaal gek van molens zijn. En we hebben hier ook een paar lopen, 15, 16 jaar, die zijn helemaal kapot van. In Zuid zit, jullie zijn denk ik ook wel eens Koen geweest. van der Maat. Koen van der Maat. Ja, die heb ik nog zijn proefexamen mee afgenomen. Echt waar? Ja. Oh, wat leuk. Ja, als schrijver, niet als examen. Oké, maar je moet oké, ook de boel oké. bijhouden. Maar in ieder geval, daar was zo iemand, Ja. die is als zo'n jong manneke, Ja. is daar mee naar molens gegaan. Ja. En zijn vader is gek gemaakt dat hij nou ook doet. Ja. Echt waar? Ja, zijn vader is ook de diploma gehaald. Volgens mij was hij een motoragent of zo. Nou, dat weet ik niet. Ja, dat zou kunnen. Ja, ja. Maar dat is een beetje het probleem. Dat 20 jaar geleden waren er heel veel mensen die konden met 61 uitscheiden. Bij Defensie hadden die met 55. Want we hebben ook verschillende molenaars die bij Defensie gezeten. Met 55 konden stoppen. Nou, dan ga je zo nadenken. Je vindt dit vak leuk. Maar en die gaat eens aan beginnen.
En dan komt dat goed. Hoe gaat het vandaag? Als je tot 67 deur moet werken. Ja. Ja. Dan begin je er nog wel Ja. aan, maar je bent ongeveer 2 jaar verder. Je bent officieel tot je 80ste verzekerd. Bij het gilde. En het is toch best wel pittig soms. Ja goed, je moet een beetje conditie hebben. Ik bedoel, je moet er toch in klimmen, hè?